We hebben hier een 3,5-jarige Friese hengst. En die moet worden nagekeken voor zijn gebit. Hoe kom je er nou bij om paardentandarts te worden? Ja, dat is nog een hele mooie weg geweest. Want ik heb eigenlijk van alles en nog wat gedaan. Ik heb een opleiding gedaan tot wel dierenverzorging. Vervolgens heb ik daar heel even tijdelijk in gewerkt. In een dierenspeciaalzaak. Maar toen heb ik toch gekozen om het bedrijfsleven in te gaan. Als accountmanager onder andere. En het aapje kon het kunstje wel, zeg ik altijd. Maar ik werd er niet gelukkig van. Dus toen heb ik vorig jaar een coach in de arm genomen. Om eens te gaan kijken waar ik echt heel erg gelukkig van werd. En ja, kwamen we uiteraard weer terug bij de paarden. Dat is een rode draad in mijn leven. Altijd bezig geweest met paarden van kinds af aan. En dan mag ik iedere dag mijn hart ophalen. Met zulke mooie paarden omheen. En elke keer zit je in de mond van paarden. Heerlijk. Ik hou zelf helemaal niet van de tandarts. Ik vind tanden en kiezen, van mezelf helemaal niets dat men daar aan zit. Maar ik vind het gewoon prachtig om voor een paard dit te kunnen betekenen. Ja, nou ben je er zelf een. Ja, nou ben ik er zelf een. Nou, bij deze paardenmond zie je dat hij echt volop aan het wisselen is. Heeft hij gaatjes? Nou, ze kunnen inderdaad wel gaatjes krijgen. Alleen de paardenmond heeft wel een bijzonder iets. Er zit dentine in de kies. Wanneer er een gaatje in komt, kan eigenlijk het paardenlichaam zelf vult het gaatje als het ware uit zichzelf. Oh. Dat is niet altijd het geval en dan kan er inderdaad wel een ingreep plaatsvinden. Dat doe ik alleen zelf niet, dan zou ik hem doorverwijzen als dat echt heel ernstig zou zijn. Maar hij kan zijn eigen gaatjes vullen. Ja, dat klopt. Zouden wij als mensen ook wel willen. Ja. En nu is het op naar de volgende patiënt. Ja, inderdaad. Dan gaan we de volgende weer blij maken. Nou ja, blij. De behandeling is misschien even een beetje spannend, maar daarna hebben ze er profijt van. Dat zegt mijn eigen tandarts ook altijd tegen mij.